Aan het begin van deze uitzending maken we direct een sprong in de tijd. Een grote, want we gaan naar de 17e eeuw. Toen werd in de bossen van Arsum een fort gebouwd, Fort Hazepoot. En dat is nu, 4 eeuwen later, nog altijd zichtbaar. De mens heeft altijd zijn sporen achtergelaten in de natuur. Kleine sporen, maar ook grote. Denk aan de vele oorlogen die hebben gewoed en waarvan nu nog altijd de sporen zijn te zien. En natuurbeheer betekent nu ook vaak het bewaren van een belangrijk stukje geschiedenis. Hoi Tom. Dag Robert. Ja, deze heuvel, ik vind het een kuitenbijtertje. Ja. Maar het is ook een soort van verborgen oorlogsspoor. Ja, absoluut. Want dit is eigenlijk dus een fort uit de 80-jarige oorlog. Nou, als je hier voorbij rijdt, dan ziet het eruit als een van de duinen van de Maasduinen. Maar dit is toch echt door mensen gemaakt. Ja, sterker nog, als we hierin kijken, dan zien we dus gewoon eigenlijk de binnenplaats. Dus hier hebben allemaal houten barakken gestaan. Waar de soldaten in verbleven. De Spanjaarden wilden eigenlijk, ze konden natuurlijk niet de Rijn op, want ja, dat was allemaal Nederlands. Dus ze wilden eigenlijk van Antwerpen naar Maastricht kunnen varen via een kanaal, wat nu eigenlijk het Albertkanaal is. En dan naar Venlo. En dan bij Venlo met een kanaal naar de Rijn, om daar dan de katholieke steden daar... De Fossa Eugenia? Ja, daar komt dus de Fossa Eugenia bij kijken. Want dat was dus het kanaal dat dus eigenlijk van Venlo naar de Rijn zou moeten lopen. En dit fort was bedoeld om de Fossa Eugenia te beschermen tegen invallen van de Republiek. Toen we het verkregen was het één grote jungle. En nu hebben we dus selectief bomen eruit gehaald, waardoor dus, het blijft wel bos. Maar het is heel goed zichtbaar in het landschap, zodat mensen ook kunnen zien dat hier echt een fort ligt. Nou, mocht er dan een aanval zijn, dan kunnen de Spanjaarden in het fort hierachter verschuilen en dan naar beneden schieten, waar dan de Nederlanders naar boven zouden komen. Oké, handig hè, zo'n heuvel. Ja, zeker. We staan nu in deze uithoek. Ja, je ziet ook al een beetje de punt, de V. Nou, dat is de punt die je hier ook ziet. Verder zie je hier dus de hoogtekaart. Eigenlijk het lichtgroene hier, dat is het laagste punt. En helemaal het witte, dat is het hoogste punt. Dus ja, als je kijkt naar deze omgeving, dan staan we nu dus op het hoogste punt. En in de tijd dat dit fort werd gebouwd, was dit één kale vlakte. Nu zit er een heleboel bos. En het idee was dan dus ook dat je vanuit het fort heel ver kon kijken. Want je staat hier dus mooi hoog. Je kunt het hele vallei eigenlijk kun je zien. Goed te beschermen. Goed te beschermen en je weet dat de vijand eraan komt. Waarom werd het hier gebouwd, dat Fort Hazepoot? Nou, het idee is, ten zuiden hiervan ligt Venlo. En het kanaal, wat naar de Rijn zou moeten komen, dat liep dus hier de Duitse grens over, of wat nu de Duitse grens is, richting de Rijn. Alleen ja, ze waren bang dat het kanaal zou worden gesaboteerd door de Nederlanders. Dus werden er forten en schansen naast het kanaal gegraven. En het bijzondere aan dit fort is dat het kanaal loopt er tussendoor. Dus we hebben hier een helft van het fort en daar een helft van het fort. En dit was het grootste fort langs dat kanaal? Er zou er nog één worden gebouwd, die is gepland, maar die is nooit gebouwd. Omdat sowieso de Fossa Eugenia is nooit afgebouwd. In 1632 werd Venlo veroverd. Nou, dat was het beginpunt van de Fossa Eugenia. Nou, 1 jaar later werd ook Rijnberg aan de andere kant, waar die zou monden in de Rijn, werd veroverd. Ja, en toen was er alleen nog Gelderen in het midden, dat was nog in Spaanse handen, maar toen had het dus gewoon nog geen zin meer. Dus het fort heeft nooit echt kunnen functioneren als fort. Maar ja, het is wel een relict uit de 80-jarige oorlog. Zometeen maken we een sprong in de tijd naar een recenter stuk geschiedenis. Een schuilplaats voor inwoners NV van Lom tijdens de Tweede Wereldoorlog.